Een mooie winterse lauwwarme salade. Pannetje water voor de worst. En ik fruit fijn gesneden sjalotten in een flinke klont boter. Op heel laag vuur. Verse tijm en peper. Ongeveer een kwartiertje. Ze mooi zacht zijn. De boontjes heb ik geweekt 2 uurtjes van tevoren. En ik kook ze heel zachtjes gaar met wat groentes. De worst moet even wellen in water dat je net tegen de kook aanhoudt. En ondertussen maak ik de dressing. Lekkere grove mosterd, citroensap, beetje zout. Goed mengen en dan de olijfolie erbij kloppen tot je een mooie lobbige dressing hebt. Altijd even proeven natuurlijk. De worst is klaar. En ik kan de boontjes afgieten. Die zijn gaar. Ze hebben zo'n 50 minuten gekookt, heel zachtjes. Beetje uit laten lekken en de groentes eruit halen. En dit moet je een beetje voorzichtig doen, zodat ze mooi heel blijven. Mengen met de gefruite sjalot en 2/3 van de dressing. En dit moet allemaal een beetje snel, want het is de bedoeling dat je hem lauwwarm eet. Even afdekken dus. Beetje frisée op het bord. Die lekkere boontjes gaan er bovenop. En een paar goede plakken worst. Afmaken met een beetje dressing. Een heerlijke witte bonensalade met rookworst.